Kai Karsenmakers is Nederlands kampioen motocross. En Dommelsportland was erbij. En Maurie van de Wetering vertelt dat zij graag naar het WK vrouwenvoetbal wil. Twee boksers en motocrossers langs me. Eentje geblesseerd en de andere heeft net gereden. Eerst maar eens even Stef, want jij bent geblesseerd. Hoe komt het zo? Ja, ik was gevallen in Mayo bij de MON. En toen kwam een stuur net boven mijn kniekap. En toen is hij gebroken. En toen zijn we de dag erop naar de NK gegaan in Alphen. En toen wisten we nog niet dat het gebroken was. Dus toen zijn we naar het ziekenhuis gegaan, want het deed wel zeer. Toen hebben ze foto's gemaakt. En toen bleek dat het gebroken was. Dus toen hebben ze gezegd dat ik moest opereren. En dat is allemaal goed gegaan. En nu zit ik hier zo. En hoe lang moet je nou nog zo zitten dan? Ik heb nu nog een spalk. En dan moet ik dinsdag terug en dan moet ik helemaal ingipsen. En dan nog 5 weken. Maar heb je al vaker een blessure gehad? Ja, 1 keer vorig jaar geloof ik. Met de EK sprong ik iets te ver en toen had ik mijn scheen meegebroken. Nou heb je een broertje die vorige week in Veendam Nederlands kampioen is geworden. Hoe zit dat bij jou? Ja, dat is ook prachtig natuurlijk en is geweldig. Dat is ook leuk. Maar jij rijdt in een andere klasse, hè? Ja. Welke klasse? 85C grote wielen. Dat is weer iets hoger dan dat hij rijdt. Dan gaan ze ook weer wat harder. Dus. Heb je nog kans in de toekomst dat jij ook een keer Nederlands kampioen wordt? Ja, dat hoop ik. Ja, maar hoe groot is de kans? Ik zou het niet weten. Dus, er komen elk jaar wel weer andere mensen bij die ook hard gaan. Dus ik moet mijn best doen. Ja. Hoezo ben jij met motorrijden begonnen? Mijn vader die crosste vroeger al. Die ben een beetje cross, zeg maar. En toen heb ik ook een motortje gekregen en daar ben ik ook op gaan rijden. En toen zijn we zover hier gekomen. Dus. Dien, je hebt net gereden, de eerste match. En eigenlijk geweldig gereden, zag ik. Want? Ja, ik had een slechte start. Maar het ging best goed terugrijden. En hopelijk dadelijk beter met de start en dan kunnen winnen. Maar je was net derde. Ja. En wat moet je dadelijk worden om een kans te hebben om te winnen vandaag hier in Boekel? Ik denk eerst, maar ik weet niet. Maar hun moeten ook een andere dingen hebben, andere punten, want anders kan het niet. Nou ben jij ook motocrosser en ook al uit Boksel. Hoe ben jij begonnen? Hoe komt dat zo? Mijn vader die crosste ook net zoals Stef. En toen kreeg ik ook een motor. En toen die vader van Stef, die ging in Boksel op de maisplak baantjes maken. En toen ben ik ook gaan rijden. En jij zit in welke klasse? 85C kleine wielen. Wat wil je later worden eigenlijk? Topcrosser. En wat moet je daarvoor doen? Veel trainen. Hoeveel? Dat weet ik niet. Hoeveel train je nu? 1 keer per week. En waar doe je dat? Overal. Jawel. Kan dat ook in Boksel? Nee. Waar ga je dan? Rosmalen of hier in Boekel. En dan bijna elke zondag wedstrijden? In deze tijd tenminste? Ja. Maar nou zijn ze weer afgelopen. Dit is de laatste wedstrijd. En dan? Dan ga je van de winter ga je dan nog een andere sport doen? Nee, gewoon misschien gaan we naar Spanje crossen. Zijn daar ook wedstrijden of? Nee, gewoon trainen. Oké. Nou, dat lijkt me heel geweldig. Nou, allebei nog heel veel succes. Jij met de beterschap en jij de volgende match. Naast mij een bekende Liemse voetbalster, spelend bij PSV FC Eindhoven. En dat is Maurie van de Wetering, 22 jaar en woonachtig, zoals je al zei, in Liemde. Hoe kom je zo tot voetballen?
Ja, mijn broertje ging als 6-jarige jongen op voetbal. En ja, ik ging dus meekijken naar de eerste training. En ik vond het zo geweldig dat ik de training daarna gewoon mee ging doen. En zodoende ben ik begonnen bij DVG. Hadden ze daar een meisjeselftal of een vrouwenelftal? Nee, helemaal niet. Ik was volgens mij wel het tweede meisje dat daar bij de club kwam. En zij speelde ook altijd bij de jongens en ik ben ook begonnen bij de jongens. Daar word je hard van, neem ik aan. Ja, daar word je hard van. Daar leer je gewoon mee omgaan, denk ik. Het is wel goed om bij de jongens te spelen als meisje. Het gaat natuurlijk sneller, het is fysieker. Ja, ik vond het wel altijd leuk om bij de jongens te spelen. Ja, ik moest van de KVB naar een hoger niveau. Dus toen moest ik gaan kijken naar een club die hoofdklasse ging spelen. En toen kwam ik al gauw bij ODC, want die speelde het hoogste niveau in de omgeving. Dus toen ben ik daar naartoe gegaan. Maar ook daar ben je niet lang gebleven. Kwamen er toen scouts of wou je zelf verder? Hoe zat het? Want je ging toen naar Willem II. Ja, ik zat toen al jaren bij de KNVB-selectie. En op een gegeven moment dan belt iemand je op van ja, Willem II. En ik had er eigenlijk nog nooit echt van gehoord van de vrouwen-eredivisie. En die belde op of ik een paar keer mee wou doen met een training en een keer een wedstrijd. En zodoende ben ik daar geselecteerd en kon ik daar gaan spelen. Maar ook daar heb je niet zo heel lang gespeeld, geloof ik. Nou, toch wel 4-5 jaar. En toen stopten ze ermee en toen moest ik wel naar een andere club. Dat was ik al wel van plan, maar toch moet het dan ging naar VVV Venlo, ja. Maar tussendoor heb ik nog gelezen, zat je bij het Zand. Of had dat iets met Willem II te maken? Ja, die waren een combinatie. Dat was eigenlijk een soort van tweede elftal. En als je dan geen wedstrijd had met Willem II, kon je daar een keer een wedstrijdritme behouden, zeg maar. En toen heb ik daar een paar keer mee moeten doen. Maar hoe kom je dan bij Willem II, bij VVV, sorry, weer terecht? Weer via scouting? Die teammanager belde mij gewoon in de winter op. En die vroeg of ik interesse had om bij hun te komen spelen. En toen ben je een aantal keren in gesprek geweest met haar. En toen uiteindelijk was ik van plan om daar wel te gaan spelen, ja. En ook daar ging je weer weg. Want toen begon PSV samen met FC Eindhoven een vrouwenelftal. En die hebben jou gevraagd of dacht je van ik ga solliciteren? Nee, mevrouw die daar trainer werd, die had ik als bondscoach gehad 2 jaar. En via haar kwam ik in contact dus of ik bij PSV wou komen voetballen. En uiteindelijk was het zo van sprake dat er zoveel speelsters naar PSV wouden gaan dat VVV wel moest stoppen. En zodoende zijn we nu bij PSV FC Eindhoven, ja.
de Eredivisie is veranderd naar Benelink. Daar is het niveau ook hoger, omdat dan ook Belgische clubs meededen. En ja, zodoende is het denk ik samen het niveau van Nederland en België wel gestegen. En ja, ik hoop dat het zo door blijft gaan. Ja, hoe doen jullie het daar op dit moment dan? Redelijk goed, maar we hebben ook heel veel blessures gehad. Waaronder ikzelf had ik mijn kruisband gescheurd en nog twee andere meisjes hadden een zware blessure. Maar we draaien mee in de top 5. Dus als we punten blijven pakken voor de winterstop, dan komt het na de winterstop helemaal goed. Ben je nu weer helemaal blessurevrij en weer aan het spelen? Ik ben nog niet aan het spelen, maar ik train wel volledig mee. En over een paar weken hoop ik mijn eerste minuten te maken. En dan zullen we wel zien. Dan ben ik er bijna een jaar uit geweest, ja. En dan zijn ze blij dat je weer terugkomt? Ik neem aan van wel, ja. Ik hoop het. Hoe gaat dat met die vrouwen onder elkaar allemaal? Ja, dat is natuurlijk wel anders dan bij mannen. Want bij mannen zeg je alles eerlijk en recht en voor zijn raap. En bij vrouwen is het toch meer met elkaar groepjes vormen. En ja, dat hoort er wel bij, denk ik. Op welke plaats speel jij en wat zijn jouw kwaliteiten daar? Waar val jij door op? Ja, ik speel meestal voorin, links of rechts. Kan natuurlijk ook in de spits. Maar ja, mijn kwaliteit is denk ik wel de voorzet. Ik heb een goede paas, dus daar kan ik me wel in onderscheiden. Ja, want ik las dat jij heel veel voorzetten geeft naar een of andere topscorer bij jullie. Ja. Ik weet niet meer hoe dat ze heet, maar dat weet jij. Ik denk dat je Danielle van der Donk bedoelt. Die bedoel ik, ja. Ja. Nee, ja, wij hebben een goede. Ja, wij voelen elkaar wel een beetje aan. Ik zoek haar, zij zoekt mij als zij de bal naar mij geeft. Ik hoop dat het volgend jaar weer hetzelfde wordt, ja. Maar zelf maak je ook nog wel eens goals, heb ik gelezen. Nou, dat valt nog een beetje tegen, hè? Maar ja, ik moet wel meer zelf gaan schieten, ja, dat klopt. Ik las dat je in één wedstrijd zelfs 3 goals gemaakt hebt tegen FC Utrecht. Nou, dat weet ik zelf niet meer, maar ik heb wel ooit 3 doelpunten gemaakt. Dat was uit tegen een Belgische club, dat weet ik zo niet meer uit mijn hoofd. Maar had ik een mooie hattrick. Onze wedstrijden spelen op de Hertgang. Ja, heel af en toe moeten we uitwijken als Jong PSV moet spelen. En we trainen daar ook dagelijks, ja. Misschien nog even terug naar die Benelink. Of lieg, net hoe je het uitspreekt. Wat is daar nou speciaal aan? Is het dan toch heel anders om internationaal zo te spelen? Nou ja, het is natuurlijk wel wennen, want je speelt en in België en in Nederland. Ook de scheidsrechters van België hebben, dus daar zit ook verschil in. De accommodatie is heel anders. En ja, je moet toch wel wennen dat België heel veel niveauverschil heeft. De wat mindere clubs die zijn echt wel slechter dan ons. En ja, de wat betere clubs in België die zijn wel aan ons gewaagd, ja. Maar nou komt er volgend jaar wereldkampioenschap voetbal voor vrouwen aan. Ja. En zien we dan Maurie van der Wittering? Nou, het zou leuk zijn als ik daar misschien een kans op maak. Maar ja, eerst weer helemaal topfit horen. En hun moeten nog tegen Italië spelen 2 wedstrijden voordat ze een ticket hebben. Dus ja, het zou wel goed zijn voor het vrouwenvoetbal als we het WK zouden halen, ja. Maar ben jij kandidaat voor het Nederlands elftal? Nou ja, ik heb wel ooit een paar keer meegedaan, maar nog niet echt een interland of nog niet echt een stage gehad, dat niet. Maar wel alle jeugdteams. Ik heb wel alle jeugdteams van de nationale elftal doorlopen, dat wel. Dus je maakt nog kans? Dat zit er wel in, denk ik. En als je nou zo internationaal gaat spelen, is er dan bij jullie ook bij vrouwenvoetbal op dit moment ook zo'n transfercircuit dat je bijvoorbeeld gekocht kunt worden door andere clubs? Gebeurt dat ook bij vrouwenvoetbal? Nou, het is nou wel laatst voorgekomen dat we spelers staan nu onder contract, zeg maar. En laatst is er een speelster van FC Twente gekocht door een buitenlandse club. Dus het is wel meer als vroeger, zeg maar. Maar het is nog niet echt als bij de mannen dat je echt miljoenen verkocht wordt. Het is meer duizenden euro's, zeg maar. Ja, het is een soort van semi-proef, prof. Want ik moet er wel bij studeren of werken. Maar ik krijg wel een onkostenvergoeding om wel dagelijks daar naartoe te gaan. Ja, onkostenvergoeding of iets meer. Nee, daar kan ik niet van spreken. Nee. Niet iets meer, nee. Naast mij zit de Nederlands kampioen. 65cc, grote wielen. Zeg ik het zo goed, Kai? Ja. Nou, je bent vorige week Nederlands kampioen geworden in Veendam. Ja. En, was dat moeilijk? Ja, het was niet heel moeilijk. Wel een beetje spannend, maar allebei de mannetjes hoefde ik maar 1 ronde te rijden. Toen was ik eigenlijk al kampioen, maar het mooiste was dat ik ook nog allebei de mannetjes 2 keer won. Ben je nou de echte beste van Nederland dus? Ja, kun je het wel zeggen, ja. Hoe voelt dat? Ja, heel fijn. Ja. Jij doet het al heel lang, hè, motocrossen? Ja. Hoe lang en wanneer ben je mee begonnen?
Volgens mij was ik 4. 4 jaar op een motor? Een heel kleintje? Ja. En hoe komt het zo dat je mee begonnen bent? Jouw opa of zo, die zei van je moet gaan motocrossen? Of hoe kwam het eigenlijk? Nee, eigenlijk niet. Maar mijn vader die deed altijd al crossen. En toen, toen vond ik het heel mooi. Toen ben ik een paar keer mee geweest kijken naar mijn vader. En toen kreeg ik ook een motortje. Ja, en toen ben ik eigenlijk zo begonnen. Maar dit was niet de eerste keer dat je Nederlands kampioen werd? Nee, ik ben nu al 3 keer bij de KNV Nederlands kampioen geworden. En bij de MON, een andere bond, ben ik ook 1 keer Nederlands kampioen geworden. Bij de 65 kleine wielen. En 65 kleine wielen, dan rij je wat zachter of hoe gaat dat? Het zijn kleinere wielen en het is wat moeilijker, want met de grote wielen gaat het makkelijker over de knip. Maar je moet wel heel veel durf hebben om op die motor te kruipen, of valt dat mee? Ja, eigenlijk wel, maar ja. Maar ik zag jou straks hier over die berg springen en dan ga je heel hoog. Ja. Is dat moeilijk? Moet je er extra op trainen? Nee, je rijdt gewoon tegen de bult aan en je komt in de lucht en je komt weer neer. Ja. Nou, zo simpel is het toch niet? En ik zag ook dat je nog een beetje show uitvoert als je boven in de lucht bent. Ja, dat hoort er ook bij, hè. Hoe gaat dat met school? Want jij moet hier toch wel veel tijd aan besteden. Ja, ik ga elke woensdag als ik kan trainen. En soms een keer op donderdag. Keer iets meer trainen. En maar dat kan buiten schooltijd. Ja, en soms als het echt tussen schooltijd moet, dan kan ik een brief inleveren en dan mag ik wel vrij nemen. Oké, okay. Oh, dat is goed geregeld. Ik denk, we gaan sowieso nog wel de EK en de WK rijden. Maar bij de 65 kleine wielen dan. In andere landen hebben ze geen grote wielen. En dan, als ik nog veel groei, dan ga ik op de 85 kleine wielen. En als ik niet meer zoveel groei, blijf ik toch nog een jaartje op de 65 grote wielen rijden. Want ik ben pas 10 jaar oud. Ja. En tot hoe lang mag dat dan? Tot 12 jaar. Dus, en nou moet je dan in een hogere klasse 85 cc eigenlijk, daarna? Ja, na 2 jaar. En nou mag ik eigenlijk nog 2 jaar rijden. Dan moet ik over eigenlijk. Wat wil je later als je groot wordt? En nou eigenlijk worden? Ja, eigenlijk zo goed mogelijk motocrosser. Daar wil je je beroep van maken? Ja. Is dat niet heel erg moeilijk? Ja, je moet er wel je best voor doen, maar het lukt wel. Ik zag dat jouw motor vastliep. Jij werd ontiegelijk kwaad. Ja. Wat deed je toen? Ah, booswijn. Tegen de motor een keer schoppen? Ja. Wordt erbij? Ja. Ga je nu direct op een andere motor rijden? Ja. En gaan we dadelijk de volgende maand winnen? Ja, ik hoop het. Ik ga mijn beste voor doen. Want net bij de eerste manche lag je de eerste ronde voor. En de tweede ronde lag je iets achter. Hoe komt dat dan zomaar? Ja, misschien, ik had een foutje gemaakt en toen kwam de tweede man me voorbij. En toen liep hij een beetje uit, maar toen had ik andere lijnen. En toen ging het wel. Toen kwam ik wel een beetje dichterbij weer. Ja, dat hadden wij gezien. En toen werd je boos, want de motor stopte. Ja. Nou, we gaan dadelijk kijken. En we gaan dan gewoon voor de eerste plaats maar, hè? Ja. Oké. Okay. Nou, veel succes nog, hè? Ja, ik zit op een HBO-opleiding, maar wel voor topsporters. Dus dat houdt in dat ik 3 dagen in de week naar school moet. En de rest moet ik thuis studeren. En ja, dat is eigenlijk goed te combineren. Ik mag elke dag om 3 uur gaan. En momenteel loop ik ook stage bij PSV, dus dat is helemaal handig te combineren. Ze houden goed rekening met mij. Ja, waar is dat, die opleiding? Die is in Tilburg. Ja, ik bedoel, wat voor opleiding is dat? Iets van Johan Cruijff of zo? Ja, het is Johan Cruijff University. Dat is eigenlijk een soort van speco-opleiding voor economie en management-achtig. En dan voor topsporters, maar wel hetzelfde pakket en dezelfde aantal jaren. En wat kun je er dadelijk mee gaan doen als werk?
Ja, je kan, het is vooral gericht op sport. Dus je kan in het bedrijfsleven, maar je kan ook in een vereniging terechtkomen waar je als misschien sponsormanager, misschien marketingleider. Het is heel breed eigenlijk. Wat zou je dan concreet kunnen? Want ik zag een werkstuk van jou op internet staan. Dat je vond dat er in het onderwijs meer iPads moesten komen. Ja, dat was een opdracht vanuit school voor e-marketing om een stuk te schrijven over de toekomst van de school. En daar had ik iets gelezen over iPads op school in plaats van boeken en werkstukjes. Dat kinderen alles op de iPad moesten doen. Nou, dat vond ik wel een goed idee. Vond ik wel interessant om daar iets verder over dieper op in te gaan. Je hebt nog een aantal jaren te gaan als voetbalster en natuurlijk ook nog in je maatschappelijke carrière. Maar laten we het even naar de sport beperken. Wat voor ideeën heb je nog? Weer een nieuwe club? Nederlands elftal, we hebben het al over gehad. Of wat voor ideeën heb je nog? Het ligt natuurlijk aan of PSV volgend jaar doorgaat met het vrouwenvoetbal. Dat ligt nu bij de KNVB. Altijd een geldkwestie weer is altijd moeilijk. En anders dan zal ik toch op zoek moeten naar een nieuwe club. Maar ik hoop natuurlijk dat PSV, FC Eindhoven of PSV doorgaat. En dat ik hier zo lang mogelijk kan spelen, want het is toch wel mijn favoriete club uit Nederland. Waarom? Ja, gewoon de hartstocht, gezellig en ja, het is echt een familieclub. Dankjewel voor dit interview. Ja, graag gedaan.